welkom dames en heren bij weer een gloednieuwe aflevering van Lol en Disney Graf. We zijn eindelijk bij aflevering 25. Eventjes heeft het geduurd, maar we zijn er. Aangezien er dus woensdag een extraatjes online komen. Maar er komt van woensdag een nieuwe serie online. En waarschijnlijk komt er nog wel een update over morgen of vandaag. Of staat je dan online? I don't know. Het is gisteren geweest. Want het is nu zaterdagavond, dus het komt vandaag niet meer. We staan hier voor de clownaval en ik maak een screenshot weer. Maar nee, dames en heren, het is niet voor de clownaval te doen. Het is te doen voor dit. Het Disneycraft Museum. En ik heb problemen met mijn internet. Mijn TV viel al na afgelopen time-out. Skins laden niet. Ik vind het allemaal jammer. Maar goed, we gaan eens kijken. Ik ben er nog niet in geweest. Ik ken het echt niet. Ik weet het. Disneycraft Museum. Alle stukken die in dit museum staan zijn originele gebouwen die in het park hebben gestaan. Veel plezier. Dit is de originele drumzaal waar Vincent op speelde tijdens het tijdens de epische en superleuke Muppet Show. Oké, dit is gewoon nu al leuk. Dus dit is het drumstijl waar Vincent op heeft gespeeld tijdens de opening van 2.0. Oké, we gaan verder. Wat krijg ik weer? Disneycraft Kasteel theaterscène en Gevangenis Constantine theaterscène. Ik ga eerst naar dit. Oké. De eerste live show werd gespeeld op 19/7/2014. Dat is dus de dag wat 2.0 is geopend. Beleef de show nu zelf. Voel je alsof een van de personages die meespeelde in de Muppet Show. Oké, dus dit is een decoratiestuk. Ik was er zelf niet bij. Ik heb de show wel op video gezien. Maar dit was dus een decoratiestuk wat in het theater stond. Ah, super. Dit is echt super. En aan de andere kant hebben we dus een andere scène en dat is gevangenisscène. Of wat was het? Gevangenisscène, ja. Wat krijg ik weer? Tunnel bij Main Street, Mickeybaan uitgang. Oh, herinner jij ook nog dat oude VIP-huis? Ga aan de kant. Dit is een van de twee standbeelden die voor de ingang stonden. Ik heb ze wel in de intro van Vincent altijd gezien. Maar nooit ben ik er zelf geweest. Aangezien dat ik, we hebben nu een nieuwe VIP-huis 2.0 en ik heb 1.0 geen VIP, ik heb pas VIP gekocht na 2.0. Door normaal een Main Street. Oké, we gaan eens kijken. Oh, wat. Oh, even kijken. Dit is de originele optakeling van Door normaal. Dit is een van de eerste achtbanen in Disneyland Club, maar is lekker op de baan. Nou, waar krijg je de kans? Dat mag dus. Maar dit is super jongens. Dat we oude stukken, echt, het zijn echt de originele oude stukken dat we die terugzien. Dat krijg je hier. Dit is een huisje dat heel lang in het sprookjesbos staat. Dat staat er nog steeds. Het staat er gewoon nog steeds. De klok die aan Small World hangt. It's a Small World. Daar hangt deze klok dus aan. Oh jongens, wat vinden we hier allemaal terug? We hebben nog iets. Wat is hier? We gaan even kijken wat hier om de hoek is. Oh, dit kasteel. Oké, dat hebben we gehad. Wat is dit dan? Dit is een stukje Main Street dat werd gebruikt als decor in de Muppet Show. Er staan nog meer mensen in de studio's. Oh, dit is af. Dit is echt leuk. Dat ze dit hebben ze dus gebruikt in de Muppet Show. Het zijn heel grote stukken. Wat hebben we hier dan nog? Bekijk de eerste aflevering van Disneycraft. Oh, de haak. Dat weet ik nog. Die hangt waarschijnlijk nog altijd in de haaksondergang. Hangt die zo. Ja, ja, ja. Oh, ik heb verkeerd gecatcht in mijn hand. Dat is niet te doen. Ik weet het nog super goed. Dit hangt daar was nog. Ik weet niet of het er nog hangt. Ik denk het wel. Als we lekker hebben, excuseer, maar ik heb al veel gedaan vandaag op de PC. Mickey banen uit, jongens, snel gedaan. Er was wel iets van Constantine gevangenis scène. Waar is die dan? Zij dicht toch? Gevangenis scène. Gevangenis Constantine, theater scène. Zeg ik daar naartoe? Ja, misschien komen we er. Oh! Oh! Ik loop er langs! Oh, oh. Oh nee, Constantine is weer snel buiten de gevangenis. Super, super snel in dit museum. Oké. Okay. Dit is was dus de gevangenis die Constantine heeft laten ontploffen. Wij kunnen lekker hier spelen met jammer jullie. Wat hebben ze dan gedaan? Stoute vips. Dat mag niet. Oké. Kunnen we er ook in? Oh, wat is dit dan? Park van Jafar is een van de vele darkrides van Disneycraft. Een zekere bezoek waard. Dat hebben we al gedaan. We hebben hem natuurlijk al bezocht. En kijk eens ook hoe mooi dat die dingen zijn. Je ziet die pixels super mooi. Allemaal te danken aan Wesseltje. Kunnen we er ook in? Nee, het is niet beloopbaar. Het was natuurlijk wel beloopbaar tijdens de show. Door Leroy. Die speelde dan
Die speelde toen Constantine, voor de mensen die het niet weten. Ik zie hier de oude Mickeybaan, bekend monument van Disneycraft, als je mij vraagt. Deze achtbaan is nu de Robert Mitchell, dat weet ik. Vroeger liep je ook recht tegenover de Mickeybaan aan. En ik herinner mij deze attractie nog altijd. Ik heb er in vast gezeten. Dat weet ik ook nog, dat ik er in vast heb gezeten. Wat is dit dan? Is dat ook een monument? Ik weet het niet. Ik heb ooit in de Mickeybaan vast gezeten. Dat weet ik nog altijd super goed. Het staat op video op een ander kanaal. Bezoekershuisje. Wat is dit dan? Let op, dit is een echte toren van het vernieuwde Disney kasteel. Gemaakt door Dragon. Dus er is maar niet aanraken, want het is duur. Oh, dit is dus een van de vele torens die in het kasteel, die op het kasteel staan. Niet in, maar op het kasteel. Wat is dit? Wat is dit? Hier staan een paar momenten op die bezoeker die ik leuk vond. Toen ik... Oké, we gaan het lezen. Hè, van Snufflebeest. Toen ik als bezoeker ooit eens het VIP-huis in mocht. Oké. Dat was een momentje van Snufflebeest. Toen Jens en ik een stadje bouwden in Survival. Dat is iets van Dennis. Wat schrijft Koen? Koen schrijft... Toen ik als eerste bezoeker level 10 was. Oké, Koen Smeets is dus de eerste bezoeker level 10 geworden. Toen ik de werkplaats van de kerstman geopend was. Vond ik ook leuk. Toen ik de eerste keer joinde en rozen kreeg van Gio. Toen ik een huis kocht in de Muppetswijk en versierde. Ah ja, sommige huisjes zijn versierd. Dit is momentjes van hun bezoekersbankje. Oh ja, dit zijn dus de bankjes waar alle bezoekers natuurlijk op gaan zitten. Toy Story, dat doe ik binnenkort. Ik vind het echt een superleuk museum en ik zie hier echt oude stukken terug die ik al heel lang niet meer zie. Museum shop. Kunnen we hier iets echt kopen of is het? Toy Story shop. Toy Story shop. Kunnen we hier kopen? Allemaal Toy Story. Toy Story, ik zie hier Toy Story. Toy Story. Super leuk om oude dingen terug te zien vanuit Disneycraft. Echt heel erg leuk. Warp Museum. Kunnen we daar plekken? Ja. Ja, dit was dus het museum. En de aanrader zegt Warp Museum en je bent er. En je kan alle oude decoratiestukken terugzien. Ik zal even er nog eens doorlopen en zeggen wat ik wel ooit in het echt heb gezien van deze stukken. Van de scènes heb ik dus niks in het echt gezien. Allemaal helaas heb ik niet in het echt gezien. Dat beeld weet ik niet. Ik zou kunnen dat ik er eens bij langs lopen, dus ik zet dit wel op de lijst van wel gezien. Wat krijgen we nog? Jafar, ook gedaan. De Mickeybaan, die heb ik gedaan. Altijd superleuke houten achtbaan. Dat was de houten achtbaan toen in de tijd. Want in de Bouwman 2.0 was er hier in de buurt, ik zal er daar eens even naartoe vliegen, of naartoe lopen. Dat weet waarschijnlijk heel veel mensen nog, waren ze aan de Woody Coaster bezig. Die was al klaar. Maar is nooit officieel geopend. En is ook vrij het park. En dat vind ik eigenlijk een beetje jammer. Ik heb een beetje de hiks. Maar de Woody Coaster, dat was een... We have no permissions. Oh, wat dan? Oké. De Woody Coaster was dus een... We hebben nog stukken. Die hebben we natuurlijk al gezien. De Donalbaan heb ik 1.0 ook gedaan. En trouwens, die staat er nu nog. Deze toetakeling staat er nu nog. Dat heb ik dus ook niet in het echt gezien. Deze heb ik dus ook niet in het echt gezien. De haak hangt er natuurlijk nog wel tijd. En kijk echt aflevering 1. Want ik weet niet, ik ben beginnen kijken vanaf aflevering. Wat zou het geweest zijn? Ik gok rond iets in de 20 of 30. Ben ik beginnen kijken. Maar toen was ik nog niet Minecraft Premium. Ik heb Minecraft Premium pas gekocht omdat... Minecraft Cracker dit niet meer deed. Na een hele tijd, ik heb van november 2013, denk tot, ja, 2013 november, heb ik Minecraft leren spelen. Hallo Jeffrey. Heb ik dus beginnen Minecraft spelen door Funs. Meer bekend als mijn intro design en zo maken. Dus hier, dames en heren, af terug op een ander ding. Hier over deze berg, die vroeger helemaal anders was, liep de Woody Coaster. Hier achterin, hij liep hier en bla bla. Jullie zien hier is een heel open plek. Vroeger liep hier rechtdoor vroep een pad. En nu zijn ze eigenlijk meer variatie in de paden brengen. Want vroeger, dat pad was er niet. En dat ding ook niet. Vroeger kwam je gewoon hier ergens. Waar zijn we nu? Dit is de nieuwe Lion King. Waar vroeger liep je gewoon rechtdoor. En kwam je op een gegeven moment kwam je uit bij Zanders. En nu is het hier helemaal
dicht bebost. En het is, die paden, dat wordt allemaal nieuw aangelegd. Dus ik ben soms wel eens even denken van, hey, maar dit was anders. En dat, ja, ze zijn hard aan de paden bezig. Jullie zien het hier. We hebben wat dingen frame lag. Of ja, hoe moet ik het zeggen, chunks laten niet door. Maar goed, vanaf binnenkort, dames en heren, ga ik niet meer met traps opnemen, dus dan zal hij hopelijk wel... Oh, dit is ook nieuw. Oh ja, dit is, heb je ook niet gezien. Maar dit is vandaag, ja, dus moet ik eigenlijk uit. Oh, kan ik hier überhaupt wel uit? Ja, hier kan ik, hier kunnen we niet uit, oké. Maar ik heb een nieuw opnameprogramma, datzelfde punt om op te nemen, maar ik moet nog een paar dingen regelen. Want het gamegeluid wordt namelijk niet goed weer opgenomen. Het microfoongeluid kraakt me wel af en toe en soms met harde stukken. Maar toch... Het is beter dan traps. Ik kan er zelfs mee livestreamen. En als dat alles gaat werken, dat ga ik dadelijk nog om 5 na 9 met iemand testen. Ga ik livestream dingen testen. En als het werkt, ja, dan ben ik natuurlijk super blij. Dan kan ik dus met Action, zo heet het programma, Action uitroepteken. Even zo doen. Zo heet het. Oké. Okay. Ik ga even naar Warspawn. Vandaag, het is een historische dag voor de VIPs. Aan de ene kant was het een mindere dag, want... Giovanni himself heeft deze morgen de creative met de kleine plot afgesloten. Hij bestaat niet meer, hij is weg als je door de portal loopt daar om naar de survival te gaan. Die kan niemand op mogen doen. Vanaf nu moeten we naar deze grote creative komen waar op het moment nog altijd 19 mensen zitten. Ik zou zeggen, zeg iets hallo tegen, oh, tegen de opnames. Zeg eens hallo tegen de opnames. Ja, doe het hopelijk. Ik ben benieuwd wie je het. Mijn plotje is hier. Ik doe mee. Oké, Brit, kom mee. Ik doe nog, ja. Brit, waar is Brit? Brit is hier. Brit, hallo. Brit, jij moet voor de camera, niet achter de camera. Yeah. Dit is dus mijn plot. Er staat nog niks op. Ik was aan een achtbaantje begonnen, maar... Je hebt weggehaald, omdat ik het niet echt goed vond. Ik vind het jammer dat er geen wireless redstone in staat. En we kunnen World Red ook niet gebruiken. Komt toch wel wat voor kijken. Maar ik ga een kermisattractietje maken. Proberen. En misschien gaan we even slash P. P. Room. Dan kan ik heel even snel het midden. Dat ik dan het pad kan leggen voor deze attractie. Ik ga hetzelfde pad gebruiken als Disneycraft. Vertel over de ruzie. Brit, die ruzie. Oké. Okay. Als je het, oké. Okay. Brit. Ik wilde ze ook over de ruzie vertellen. Dan weet ik niet iedereen van, wat voor ruzie? Nee. Het was dus zo, deze morgen, in de VIP-server, toen hij nog met de gewone creative werkte, hadden Brit en ik een ruzie. Die is al bijgelegd. Dat zie je ook, omdat ze nu, ja, terug normaal praat. Want we waren echt tot, ik gok, het was iets van 5 voor 9, is het bijgelegd. En het is begonnen, vroeg deze morgen. En we gaan heel even snel wat bouwen hier. En dan, daar is Oscar. Welkom, dat is Oscartje. En, het was dus zo dat zij niet eerlijk vond dat ik de burgemeester was van het stadje. Omdat zij daar als eerste ging wonen. En, dat is leuk. En, oh, Brit, wat meer. Jongens, we gaan, oké. Okay. Brit. TS. Is er een VIP-lobby vrij? Ik ga even... LLB. Ga ik even... 2, 3, slot. Ik ben benieuwd of er nog iemand bij komt. Of niet? Eerlijk gezegd. Ik ga even mijn geluiden aanzetten. Zodat ik... Oké, okay. Brit, vertel het verhaal zelf maar. Als je wilt. Hallo. Ja, misschien ook, ja, even mijn ding, welkom. Maar ja, daar ben ik. Oké, ik heb dus al een klein beetje verteld, maar nog niet alles. Dus als jij het wilt afmaken, of ja. Ik weet niet waar je gebleven was. Ik zit bij het stuk dat jij, zeg maar, je boeltje ging pakken en weg was. Daar zat ik. Je moet nog nadenken ook. Oh, die lach was echt eng. Hoe hoor je dat? Nee, vertel jij het maar gewoon, want... Oké. Ik weet niet hoe jij het En,
ja, het was zo van, oké, okay, ik was ook gewoon boos en pak je boel, oké, okay, en vertrek, doei, ga naar weet niet waar, dacht ik in mijn eigen. En zo bleef het doorgaan en bleven we niet echt positief tegen elkaar praten, tot Sanne Sean kwam, sorry, zeg ik het zo goed, ja. Of niet? Ja. Ja, ik zeg het zo goed, of niet? Ja. Zeg je naam zo? Ja, Brit zegt wel. Maar ja, zaten ze bij de ruzie en op een gegeven moment heeft hij tegen mij uitgelegd waarom ze boos was. Het waren twee redenen. Eén reden was dus met dat stad en de andere reden ga ik me niet vertellen. Nee. En ja, het is wel bijgelegd. En ik heb bij deze bouwskills, wat eigenlijk meer gelijk op iets anders dan een pad, ga ik het even laten. En ik zal jullie nog wel laten zien het eindresultaat. Ik ga jou dus zeg maar een kermisattractie ding, rups ding, iets achtig maken. Rups. Ja, een rups, of hoe noemen ze dat? Ja, zoiets. In Disneycraft, wacht, het staat ergens in Disney, ik kom zo terug. Maar het staat bij, je moet heel snel daar naartoe vliegen, dat stond in de studio's. En ik mag nog niet weer laten zien, maar het staat er ergens achter in de studio gebouwen. Oh, dus wil je dat ene vliegende zweefmolen ding? Ja. Maar ik ga het dan niet zo nabouwen, ik ga het met twinkers werken. Er zijn dus twinkers toegevoegd. Goed. En dat vind ik leuk. Maar wat ik niet leuk vind is dat er geen wireless redstone is. Omdat wireless redstone het veel makkelijker maakt dan losse redstone. Want wireless redstone kan je namelijk geen... heb je minder kans op kortsluiting, zeg maar, om het zo te zeggen. Bij kortsluiting om twee lijnen redstone samen te connecten, daar heb je minder kans op. En het neemt veel minder platen, aangezien het science zijn. Nou, laten we eens even snel kijken. We zijn er. Dat gaat hier om deze Muppet attractie. Dus zeg maar de oh, schoon. Een rups. Ik weet nog niet hoe ik het ga namaken. Ik ga even. Zo. Moeten we denken aan dit is de eerste lijstje. Ja, dat klopt. Ik ben net in het museum geweest. Dus ja, daar hebben we de decoratiestuk allemaal gezien. Maar zoiets ga ik dus maken, werkend. En ja, ik zou zeggen tegen alle VIP's die kijken, kom eens een keertje langs op de webserver. Als je me kijkt, het is heel simpel, hè. Ik ga het nog één keer laten zien, hè. Je gaat daar binnen, je doet dan /bone en dan ben je al bij mijn plot. Omdat ik plot 0-0 heb, zeg maar. Dus als je /bone doet, je spawnt er zeg maar in het pad, een beetje naar rechts en je bent op mijn plot. Zo simpel is het. Pot, nummer... Je bent niet zo ver van mij af. Waar ben je dan? Ik weet jouw plot. Je zit ook achter Ramon, of? Ja, hè? Ja, en Ramon is nu aan het bouwen. En ja, jij zit niet ver van mij af. Kijk. Hier, volgens mij zit je al aan... Ja! Ik zit daar. Ik zit daar op het, ja, helemaal in het begin. Maar de potten is dus van 50 op 50, of van... Het was niet eens 50, het was van 32 of zo. Zijn ze naar, of iets van de 50, ik weet het niet. 150 zijn ze gegaan. Nu. Het was 50 keer 50 en nu was het 3 keer verdubbeld. Dus het is nu 150 op 150. Groot genoeg, ja. Meer plaats. We kunnen wel maar één plot claimen. Wat wel jammer is, want ik had natuurlijk op die server had ik 5 kleine plots en oké, okay, dat was dus ook redelijk wat. Maar dames en heren, ik had het hierbij laten. Waar is het? Jij moet nu in beeld komen. Oké. Okay. Hey, durf niet. Okay, wacht, dan... ik moet een pakje aantrekken. En ik ga dit op mijn gemakje doorbouwen. Iedereen is hier aan het doorbouwen toen die server die aanging. Ik zweer, de mensen die er nu in zitten, zijn er bijna echt al van het beginnen. Zijn er niet veel uitgegaan. Nee, ja, ja, goed. Ja, ik ben er helemaal niet uitgegaan. Nee, ja, ik ben er even uitgegaan voor de opname. En omdat ik een video moest uploaden. Maar dat was het, dames en heren. Lolland is hier al van aflevering 25. Ik kom nog terug op mijn eigen plot. En ja, Brit. En woensdag komt dus de eerste aflevering van JelleVSspel.nl. Dat wordt grappig. Ik weet het gewoon nu al. Tussen moet je nog editen. Maar het wordt gewoon hilarisch. Ik heb me kapot gelachen met het spelen van de spelletjes. Dames en heren, hartelijk dank voor het kijken. En niet van het eerst van de outro. Thank you.